Rinus Roepman, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja. Goedemiddag. Hey, we staan hier in het Zeeuws Museum, wat vandaag, de derde verdieping vandaag wordt heropend. Ja. En jij bent daar 3 maanden druk bezig geweest met het coördineren van het geheel, toch? Ja, klopt. Ja. Vertel eens, waar staan we nu en waarom staan we hier? We staan in de tweede zaal van die derde vleugel, de derde verdieping. En dat is de zaal die gaat over de zee. En wat je achter mij ziet, dat is heel bijzonder. Er is een collectief van 3 kunstenaars, die heten We Make Carpet, wij maken tapijten. Die zijn gevraagd om voor deze zaal een tapijt te ontwikkelen. En dat doen ze soms met de meest vreemdsoortige attributen. We hebben ze gevraagd, denk eens aan schelpen. En zij zijn met schelpen aan het weer gegaan. En ze hebben deze 3 prachtige tapijten gemaakt. En het aardige verhaal daar zelf, daarachter vind ik zelf dat die meshelften en de koppels, die zijn verzameld op het strand hier in Zeeland, bij Vrouwenpolder. En daar zijn vrijwilligers voor gevraagd, willen jullie helpen om die schelpen te verzamelen? En als dank voor dat rapen van die schelpen hebben ze een mosselmaaltijd gekregen. Die mossels zijn schoongemaakt, gedroogd en die zitten nu in dit tapijt. Ja, dat is fantastisch, dat zijn leuke dingen. Ja, dat is gewoon... En blijft dat hier permanent hangen? Is het, ja, het is een permanente tentoonstelling. Hè? Dus dit is het hele museum heeft een hele permanente opstelling, een aantal wisselt in de tentoonstelling, maar dit is permanent voor de eerstkomende 6, 7, 5, 8 jaar. Ik weet het niet. Ja, oké. Nou, en je hebt ons net rondgeleid over de hele verdieping, maar het is te veel om dat allemaal te laten zien. Ja, maar, heb je er nog iets aan toe te voegen om de mensen mee te geven? Nou, wat ik zelf denk wat er veranderd is buiten de oude opstelling, dat er veel meer te zien valt en dat het verhaal over de geschiedenis van Zeeland wat meer in een soort volgorde zit. Het gaat over de zee, het gaat over het land, het gaat over de oorlogen die gevoerd zijn in Zeeland. En dan het beeld wat de zeeën van hunzelf hebben, van zichzelf hebben, en wat de mensen over de zee hebben te vertellen. Dus het is een soort heel prachtig verhaal in de historie en dat is nieuw. En dat is met heel veel kijkwerk is dat te bewonderen. En het is met veel liefde gemaakt allemaal. Ja, dat kun je zeggen. Dat kun je zien als het goed is. Ja, nou hartelijk dank voor je tijd en het ziet er goed uit, dus dankjewel. Dankjewel.